Oké, YouTube, dit is de eerste keer dat ik probeer een figuur op mijn nagels te zetten. En ik denk dat ik vandaag eens ga proberen voor een hartje. Dus dan pak je als eerste donkerrood. Ik weet niet of dat goed gaat zijn. Oké. Je zet een puntje, 2 puntjes onder, dan een puntje naar boven. Dan heb je een hartje dat naar boven staat. Dan zet je 2 puntjes aan boven, over dat ene puntje dat naar beneden is. En dan zet je een puntje tegen die van beneden. Dat zijn zo 2 hartjes aan elkaar. Dan moet je dan eigenlijk met alle nagels doen, maar ik kan ze niet allemaal doen. Dit is maar een voorbeeld. Oké. En nu wachten tot het droog is. Ik ga jullie eerst al eens laten zien. 2 hartjes aan elkaar. En dat droog rapt ze naar die nagellak. Bonsoir Marie Forestier, vous êtes en direct précisément de Kaboul. Ce qui retient l'attention, c'est que les soldats ne sont pas morts au cours d'une opération de guerre, mais bien dans un attentat suicide. C'est une nouvelle stratégie des talibans. Oui, ce mode opératoire est rare en Kabylie. Oké, droog. C'est la première fois que des soldats français sont tués par un kamikaze. Dan, je ziet het, daar waar dat hier nog zo'n plek is, daar gaan we met lichtroos over gaan. Oké. Alleen niet erover, maar waar dat nog plaats is, met lichtroos opgaan. Snap je? En dan wachten tot dat droog is. Maar ik werk altijd met 3 dezelfde kleuren. Dit is bij al mijn nagels zo. Alles wat ik al eens heb uitgevoerd. Et bien sûr un choc en France à la veille du 14 juillet alors que nos soldats vont défiler sur les Champs-Élysées. Des hommes en provenance ont d'ailleurs participé à ce défilé. Les militaires tués ce matin venaient de Montauban, de Lyon et de Pamiers dans l'Ariège. Les réactions avec Lionel Einstein. Je gaat over alles over heel de nagel. Dat geeft wat een leuker gevoel. Dan pak je nog eens dat donkerroos. En dan zet je aan de andere kant een bolletje en aan de andere kant ook een bolletje. En dan lijkt dat zo dat die bij elkaar horen. Hè. Die staan juist zo elkaar. Of je maakt daar een hartje van, je moet er maar zelf kiezen. Ik heb bolletjes gedaan. En dan ziet je nagel er zo uit. En bedankt om te kijken. Dag! Dit noemt de hartjesnagel.